Hoe heten jullie? Nummer 1. Nou, dat is dus Merle, dat is Vera, dat is Lotte, dat is Eva. En het liedje wat we doen heet Hemende Liefde. Dan komt ze even passeren, dat moet ik even zeggen. Passeren, ik ken haar. Misschien kan ik het dan even doen met mij, zodat het klein is.